Als je een tablet zoekt, wil je dat hij een goed scherm heeft en een lange accuduur. Om daarachter te komen, testen wij het hele jaar door tablets. Wie daar meer over kan vertellen is mijn collega Dennis. Dennis, doe jij de tablettests ook zelf? Nee, dat doen we samen met onze Europese partners. We kopen de tablets wel allemaal zelf in. Vervolgens test een speciaal lab de tablets op precies dezelfde manier onder dezelfde omstandigheden. En omdat het op precies dezelfde manier gebeurt, is het natuurlijk makkelijk te vergelijken, toch? Ja, inderdaad. En hoe gaat het dan precies in zijn werk? Er komt dan een tablet binnen en wat gebeurt er dan? Nou, we kijken eerst hoe groot en zwaar de tablet is en vervolgens bekijken we hoe de knoppen werken en hoe stevig hij is. En wat doe je dan? Hoe bepaal je bijvoorbeeld of een tablet fijn is in het gebruik? Nou, als we de tablet voor het eerst aanzetten, dan kijken we hoe makkelijk je hem in gebruik kan nemen. Dat beoordelen we. We kijken naar de instellingen, hoe je van app kan wisselen en hoe de apps naast elkaar draaien. Oh, dat ziet er wel vet uit. Wat wordt hier getest? We testen hier het aanraakscherm. Vooral bij budget tablets zie je dat het aanraakscherm nogal traag reageert. Dus dat is belangrijk om te testen. Je hebt het over het scherm, maar hoe bepaal je dan of het scherm van een tablet mooi is of niet? Dat lijkt me soms best wel lastig. Ja, dat klopt eigenlijk wel, maar gelukkig hebben we daar speciale apparatuur voor, waarmee we de schermhelderheid, het contrast en de kleurweergave testen. Daarnaast beoordelen we het scherm met behulp van gebruikssituaties. Hierbij kijken we bijvoorbeeld naar de scherpte van het scherm. En we kijken ook hoe gevoelig het scherm is voor lichtreflectie. En daarvoor plaatsen we de tablet in een verlichte ruimte waar we een felle lamp schijnen op het scherm en kijken hoe die reflecteert. Zo, even zitten hoor. Ja, en dan een ander ding. Sommige tablets kunnen natuurlijk heel traag zijn. Is dat dan ook iets wat uit de test komt? Ja, daar heb je gelijk in. De snelheidstest is heel erg belangrijk. En daarvoor draaien we een aantal apps en die geven een hele goede indruk van de snelheid. En dat is natuurlijk helemaal belangrijk als je spelletjes gaat spelen, want je wil niet dat dat gaat haperen. Oké, nou dat geeft inderdaad wel een goed beeld. Maar als ik bijvoorbeeld geen spellen wil spelen, maar wel een vlotte tablet zoek, wat zegt die test mij dan? Ja, dat zegt eigenlijk nog niet genoeg. Gelukkig is de snelheidstest veel uitgebreider. Zo kijken we ook naar hoe snel een app laadt, hoe snel een website laadt en ook hoe snel de tablet opstart. Nou, het is inderdaad wel fijn als alles soepel gaat. Maar is het dan niet zo dat een snelle tablet juist weer een kortere accuduur heeft? Nou, dat hoeft niet per se. Omdat ze een grotere accu hebben of omdat ze er beter mee omgaan, komen ze 9 van de 10 keer goed uit onze test. Ja, want over die batterijduur gesproken, die meten we natuurlijk ook, toch? Ja, dat klopt. Daarvoor laten we de tablet continu een film afspelen tot die helemaal leeg is. Mm-hmm. En ongeveer hetzelfde doen we met een website die non-stop gaat laden tot die helemaal leeg is. Daarnaast meten we hoe lang je de tablet kunt gebruiken wanneer je hem een half uur hebt opgeladen. Al deze resultaten combineren we tot een cijfer. Oké, duidelijk. Dus al deze scores en alle andere testresultaten die kunnen we natuurlijk vinden op onze website. Jazeker. Naast wat we nu hebben besproken, staat er nog veel meer op de website. Alle details van de test en de testscores. Dus kijk op de website.